Monsieur, van harte welkom en fijn dat je erbij bent. Ja, zeker, dank voor de uitnodiging. Ja. Maastricht Porseleinwinkel, omschrijf eens een paar zinnen. Wie of wat zijn jullie? Ja, Maastricht Porseleinwinkel is een groothandel in servies, glas en bestek voor de professionele sector. En wij zijn gespecialiseerd in het adviseren en beleveren voor bedrijven, horeca, overheid, zorg. En wij onderscheiden ons door maatwerk, persoonlijk contact, korte lijntjes, goede service, zeg maar. Dat zet ons op de kaart. Ja. En persoonlijk is het zeker, want het is ook een familiebedrijf. Correct. Je vader is het begonnen, volgens mij. Hoe ziet die geschiedenis Ja, dat is al uit? een tijdje geleden. Eerst werkte mijn opa al bij Moza Porselein. Ja. En daarna is ook mijn vader bij Moza Porselein gaan werken. En in 2004 heeft mijn vader het, toen met een compagnon, heeft mijn vader het overgenomen. Oké. En dat was eigenlijk het begin. En toen hebben ze de naam omgedoopt naar Maastricht Porselein. Maastricht Porselein. En dat lag toen nog in Maastricht? Ja, toen zaten we nog gevestigd aan de Meersenerweg. Ja. Ondertussen zijn we gevestigd in IJsden. Ja, maar dat is eigenlijk puur toeval. Is geen link omdat jullie vanuit IJsden komen? Nee, niet direct. Nee. Ik kwam toevallig zo voorbij dat daar een pand in die tijd beschikbaar was. En ja, zo geschieden. Zo geschieden. Ja. Meteen toen je vader het overnam had jij zoiets van, nou, dat zie ik ook zitten, ik zet mijn pijlen daar volop in, ik ga dat samen gewoon aan overnemen. Niet meteen, zeg maar, uiteraard. Nee. Ik was toen 20 jaar, ik was toen 20. Ja, en dan sta je nog iets anders in het leven dan nu natuurlijk. Ja. Ik zat toen ook nog op school, zeg maar. Ik ben toen wel vanaf eigenlijk dag 1 wel betrokken erbij geweest en altijd alles gezien. Hè, met het bedrijf gaat het berg op en berg af. Ja. En daar heb ik heel veel van geleerd. Maar ik heb wel altijd gezegd van, nou, ik ga eerst even ervaring buiten de deur opdoen voordat ik het bedrijf instap, zeg maar. Wel in die sector dan? Of? Nee, eigenlijk totaal niet. Okay. Ik heb zeg maar 10 jaar gewerkt in het bijzonder debiteurenbeheer, credit management, onder andere bij Vodafone en bij Paulus Advocaten. Ja. En daar heb ik heel veel ervaring op gedaan. Ook hoe het is om te werken in een groot corporate organisatie. Hè. Dat is ook een heel spel natuurlijk. En de ervaringen die ik daar heb opgedaan, daar heb ik nu nog wel iedere dag profijt van, zeg maar. Ja. Zowel qua in een groot bedrijf als toch ook het debiteurenbeheer. Ja, debiteurenbeheer, managementervaring, hoe ga je met mensen om, hoe gaan mensen met jou om, het hele spel, zeg maar. Ja. En wanneer kwam dan toch het moment van... Ja, eigenlijk is dat in 2018 geweest, zeg maar. Bij Vodafone, zoals het in gaat in een grote corporate organisatie, daar rommelt nog wel een en ander. Ja. En in 2018, toen was ik in de 34, en toen had ik zoiets van, nu gaan we de stap maken. En toen ben ik het bedrijf ingestapt. Ja. Okay. Ja. En sindsdien met je vader samen? Ja. Mijn vader werkt nog iedere dag mee, zeg maar. En mijn moeder overigens ook. Zij doet de administratie. Ondertussen zijn we met 8 man personeel. En dat gaat heel goed gelukkig, zeg maar, om met de vader en moeder te werken. Daar ben ik heel blij mee. Ja. Ik ervaar natuurlijk ook dagelijks om met vader samen te werken, maar jullie liggen op 9 van de 10 dingen liggen jullie op één lijn. Ja, dat is niet altijd het geval. Ik heb wel de vrijheid van mijn ouders gekregen om het te doen zoals ik het wil. Ja. Maar ik sta natuurlijk wel een en ander met hun af, zeg maar. Ja. En, we moeten het met wederzijds respect moeten doen. Ik heb veel respect voor hun, zij hebben veel respect voor mij. Maar ik vraag hen wel altijd voor advies, want zij zijn toch iets ouder en hebben toch wat meer ervaring in bepaalde dingen. En het is zelden dat we er helemaal niet uitkomen. Zeg maar. Precies. Je hebt het zelf gezegd, en al die jaren heb je natuurlijk zoals een bedrijf gaat op en neer. Wat waren moeilijke momenten? Ik kan natuurlijk hoeven niet in 2025 uren over corona te hebben, maar ik kan me voorstellen dat dat een... Nee, corona viel best wel mee, gelukkig. Zeg maar. Daar zijn we best wel goed uitgekomen, omdat we toen heel snel, toen dat gebeurde, zeg maar, zijn overgeschakeld op bol.com en op webshopverkoop, zeg maar. Ja. En dat heeft ons er wel redelijk goed uitgehaald. Okay. Daarnaast hebben wij toch wel een vrij gespreid klantenportfolio, met bedrijven en horeca en bedrijven en zorg en relatieschenken ook. Ja. En die handel bleef in die tijd wel een beetje doorgaan, zeg maar. Dus we hebben in de coronatijd geen torenhoge winsten gemaakt, maar we zijn er heel goed uitgekomen, zeg maar. Dat verraste ons in die tijd ook best wel, zeg maar. Okay. En let op de kosten natuurlijk. Zeg maar. Dat is vaak de meeste winst te behalen eigenlijk. Ja, niet bij de omzet gooien, maar bij de kostenkant. Ja, en dat is toen wel een gelukt. De moeilijkere tijden waren denk ik wel de economische crisis van 2009 begon dat al tot... Ja, toch wel 2013, zeg maar. Dan merkte je toch wel dat klanten heel voorzichtig waren. Ja. Dat waren wel moeilijke tijden.
Maar goed, van de andere kant, daar leer je ook weer van. En dat zijn ook weer dingen wat we daar geleerd hebben, wat we bijvoorbeeld in de coronatijd anders hebben gedaan. Ja. En in die tijd van de economische crisis zaten we nog niet zo sterk in de horeca, zeg maar. En daar zitten we nu wel weer sterk in. Maar ook op het gebied van klantcontact maken, dat soort dingen, dat hebben we geleerd. Dat deden we toen minder, dat doen we nu veel meer. Ja. Dus ergens is ooit altijd alles goed voor. Ja, precies. Dus, daar leer je altijd van. Ja. We zitten nu niet echt in een economische crisis, maar geopolitiek is natuurlijk een zeer onzekere situatie. Als een ondernemer iets niet wil horen, is onzekere tijden. Ja. Merk je daar nu al iets van? Ja, ik denk het wel. We merken wel dat nu wat ook weer afwachtend. Ja, je merkt afwachtendheid. Je merkt dat klanten minder bestellen, zeg maar. Tot voor kort ging het vrij van, breng maar, doe maar 100. Nu is het, doe maar 24, daar kunnen we even mee vooruit en dan bekijken we het over een paar maanden. Zeg maar. Dat merken we wel. Ja. Maar ja goed, veel kleintjes samen maken ook weer een grote. Dus, en we blijven wel met die klanten allemaal in contact, dat vind ik ook heel belangrijk. En dan is het nu eventjes iets minder, maar dat trekt zich vanzelf straks wel weer bij, daar ben ik helemaal van overtuigd. Dus, Wat zijn zaken die jij eigenlijk sinds je toetreding, sinds 2018 of sinds begin 2020, dat je zegt, nou dat of dat zijn wel 1, 2 dingen die ik echt heb ingebracht en de focus op gezet. Van, we moeten die kant op. Ja, ik denk met name de persoonlijk contact service kant, zeg maar. Dat zijn de dingen die ons echt onderscheiden. Het advies, het maatwerk en daarnaast een uitbreiding van het assortiment, zeg maar. Dus we doen nu naast het servies ook heel veel glas, veel bestek, keukenmateriaal, zeg maar. Ja. Zodat het ook voor klanten gewoon een soort van one-stop shop is, zeg maar. Dus ik heb niet de ambitie om stekkerapparaten te gaan doen, maar wij willen de tafelgerei-specialist blijven. En voor speciaalzaken is mijns inziens altijd wel ruimte. Dat je als klant zijnde bij de specialist terechtkomt die verstand van zaken heeft. Zeg maar. En hoe ben je op het idee gekomen, zeg maar? Was dat vanuit de vraag vanuit klantenmarkt van leuk, ik heb servies, maar ik wil meer eigenlijk bij Instap? Of heb je dat eerder dat ook. Je merkt dat er steeds meer vraag naar begint te komen. Maar je moet dan de balans vinden tussen specialist zijn of weer een hele grote horeca-groothandel worden, zeg maar, die alles verkoopt. En wij kiezen er dan toch voor om voor het specialisme te blijven, zeg maar. En dan in combinatie met goede service en persoonlijk contact, snelle lijntjes, dat soort verhalen. Want dat kunnen die grote horeca-groothandels wat minder, zeg maar. Daar zijn ze te groot voor. Ja. Okay. Hoe zit de rolverdeling nu eigenlijk? Wat zijn jouw taken? Wat doet je vader nog? Je moeder zei al administratie. Ik doe de sales helemaal, zeg maar. En de eindverantwoording voor het bedrijf. En mijn vader doet eigenlijk alle logistiek, inkoop, zeg maar. Ook nog een stukje verkoop erbij, zeg maar. Dus mijn vader is er iedere dag, daar ben ik heel blij mee. En je kunt hem ook alles laten doen. En wilt graag nog jaren ook... Ja, als zijn gezondheid het toelaat, dan is dat zeker wel de bedoeling. Ja. Dan doe je hem geen plezier om te zeggen nee, van, absoluut niet. Nee, is ook gaan 6 weken op vakantie. Nee, daar is hij totaal niet mee bezig. Nee. Gegroeid in horeca ook, zeg je? Ja. Daar heb je dan ook een duidelijke focus, want je komt niet zomaar de horeca binnen. Nee, dat klopt. Daar zijn we ook natuurlijk al een paar jaar mee bezig. En wat bij horeca belangrijk is natuurlijk, is om gewoon te doen wat je zegt, wat je belooft, zeg maar. Er moet gewoon een goede balans zijn tussen het service, het product, de prijs. Dat moet gewoon goed in balans liggen. En op een gegeven moment dan, gaat dat lopen, zeg maar. En dan, Ik denk wel dat je ook meer ad hoc service moet leveren. Ja, dat is zo. Een bedrijf kan zeggen, als het volgende week komt, prima. Volgende week, de horeca heeft het vandaag of morgen nodig. Het is natuurlijk horeca eigen dat ze vrij last minute gaan bestellen, zeg maar. En om advies komen vragen. Maar goed, daar moet je op inspelen. Maar omdat we zo klein zijn, zal ik maar even zeggen, kunnen we dat ook, zeg maar. En kun je ook heel flexibel zijn naar klanten toe. En is eigenlijk het onmogelijke mogelijk maken, zeg maar. En als we niet linksom kunnen doen, dan doen we het rechtsom, zeg maar. En dat is denk ik wel wat ons onderscheidt van de grote horeca-groothandels. Want zij is gewoon heel lastig voor hen om dat te regelen. Dat gaat gewoon niet. Is dat net ook wat jou dagelijks, of in ieder geval vaker in een gedurende periode, de kick geeft om dit bedrijf te runnen? Is dat om het onmogelijke mogelijk te maken? Ik word, ook dat, zeg maar. En tevreden klanten, zeg maar. Klanten die waarderen wat je doet, blij met je zijn, gewoon open kunnen op het moment dat is afgesproken. Daar doen we het eigenlijk voor. Horeca, daar is een van de grootste uitdagingen, is daar personeel in, tekort aan personeel. Jij hebt een compact, geolied team van 8 mensen.
bij jou dus geen personeelsuitdaging? Of zeg je als ik er morgen 1 of 2 bij krijg, die zou ik zo kunnen gebruiken? Ik denk dat ieder bedrijf zijn personeelsuitdagingen heeft, zeg maar. Zeker in deze tijden. Die hebben wij ook gehad. Nu zijn we weer in wat rustiger vaarwater, gelukkig. Maar ja, we bereiden ons natuurlijk ook weer voor op de tijd wat komen gaat. En dan brengt dat ook weer uitdagingen met zich mee. Dus ja goed, maar als ondernemer zijn, dan moet je daar ook gewoon op inspelen. Net zoals je op alles moet inspelen. En als die personeelsuitdagingen komen, ja, dan moeten we daar weer aan gaan staan en ze dan weer oplossen op dat moment. Ja, precies. Ja. Dus, als ondernemer moet je die uitdagingen oplossen, maar je wilt jezelf natuurlijk ook vaak zelf challengen of triggeren of sparren. Ja. Hoe doe jij dat als ondernemer? Ik haal heel veel inspiratie uit praten met andere ondernemers. Zeg maar. Dus ik ken gelukkig vele ondernemers. Ja. En ik vind het altijd heel interessant om met andere ondernemers te sparren over de problemen die zij hebben, waar ze tegenaan lopen. En ik denk dat dat heel belangrijk is, omdat je daar eigenlijk, is de beste bron, zeg maar, die je hebt gewoon uit de ervaring. Zeg maar. Uiteraard spar ik ook met mijn ouders daarover, maar die combinatie zorgt ervoor dat je wel goed overwogen keuzes kunt maken altijd. Ja. Is het daar ook omdat je bewust zit je in redelijk wat netwerkclubs en samenwerkingsverbanden? Dat is daar een bewuste keuze voor? Ik vind samenwerken is voor mij key, super belangrijk. Ik doe veel in netwerken, zichtbaar zijn, met ondernemers praten. Ik ben er ook van overtuigd dat gewoon handel, iedere handel is ook een kwestie van gunnen, zeg maar. Ja. Kijk, alles is overal te koop, maar die gunfactor, die moet je verdienen, zeg maar. En dat kun je doen door je zichtbaar te maken. En daarvoor ga ik via netwerken. En trek ik ook in veel netwerkclubjes de kaart. Vind ik gewoon belangrijk om dat te doen. Ja. En ook ervaringen uitwisselen, wat ik zeg, met andere ondernemers. En niet alleen, je moet ook niet in een netwerkclub zitten met ik moet hier binnenlopen en ik moet met $10 naar buiten lopen. Nee. Dat is niet de goede insteek. Nee. Ik ga altijd heel open-minded naar een netwerkbijeenkomst toe. En dan zie ik wel wat er voorbij komt, zeg maar. En de ene avond is dat wat minder dan de andere. Wat wel zo is dat ik iedere avond met nieuwe ondernemers wil spreken, zeg maar. En wat daar dan uitkomt, dat zien we wel. Maar het is altijd sowieso, het gesprek is al super interessant. Ja. Maar dat is vaak, veel ondernemers netwerken, maar die lopen een ruimte binnen, een zaal, en denken, daar is Piet. En Piet, die ken ik, daar ga ik lekker met Piet kletsen. Ja, dat is ook absoluut een valkuil voor mij, zeg maar. Ja. Maar de laatste tijd ben ik me toch zelf aan het triggeren daarin. Om me daar overheen te zetten en ook met nieuwe mensen te spreken. Zeg maar. Want bestaande mensen zijn belangrijk, de contacten onderhouden, maar nieuwe mensen is ook heel belangrijk. Zeg maar. Er moet gewoon een balans liggen. Goed in balans liggen, ja, en jij zit zelfs in een soort van samenwerkingsverband of club die ook samenkomt om te kijken, kunnen we samen elkaar handel gunnen eigenlijk? Dat is de Gangmakers is dat. Dat is een hospitality leverancierclub, zeg maar. En daar zitten ook die uitgangspunten in, zeg maar. Elkaars netwerk gebruiken, gunnen, contacten leggen. En dat werkt gelukkig. Goed. Ja. Oké. Dat werkt goed. Hoe werkt dat eigenlijk logistiek? Want hij is bijna het zuidelijkste puntje van Nederland. Mesh is gemeente, IJs zou nog iets zuidelijker zijn. Is de ligging dan handig? Dat klopt. Goede vraag. In principe want in anno 2025 is veel mogelijk natuurlijk qua logistiek. Ja. We hebben wel onze eigen bezorgdienst, zeg maar. En daar doen we eigenlijk Limburg en Belgisch Limburg mee. Zelf bezorgen en de bestellingen die verder gaan, doen we met logistieke partners, zeg maar. En die vervoeren het dan door heel Nederland, door heel België heen, zeg maar. En kijk, het is natuurlijk een kosten-batenafweging van heeft het zin om of te verhuizen naar Eindhoven of zo. Niet dat ik meteen die ambitie heb, maar kijk, dat is ook dat speciaalzaakverhaal. Mensen zijn bereid om voor een speciaal product, speciale service te rijden, zeg maar. Ja. Wij krijgen eigenlijk wekelijks klanten vanuit Brabant, Gelderland. Die komen gewoon bij ons naar de showroom. Omdat ze bij hun in de buurt niet vinden wat ze eigenlijk zoeken. Onderscheidende wat jullie bieden, hebben ze bij hun in Gelderland of Brabant tot niet. Ja. Dus ik kan me voorstellen dat jouw grootste afzetgebied Limburg is, maar daar houdt het echt niet op. Nee, zeker niet. Nee. Het is logisch vanuit dat we Limburgers zijn, dat hier wel het belangrijk punt ligt. Ja. Maar wij leveren tot aan Leeuwarden, provincie Friesland, gemeente Leeuwarden,
Enschede, Amsterdam, Zeeland, Antwerpen, we zitten overal wel. Ja. Promoot u nu eigenlijk ook de stad Maastricht? Hè? Ik denk het wel, hè? Ja. En dat is natuurlijk, het werkt twee kanten op natuurlijk. Hè? De naam Maastricht is een hele sterke naam, gelukkig. Ja. Dat helpt ons in de bedrijfsvoering, maar het helpt de stad natuurlijk ook. Ja, en je noemde het al, provinciegrenzen, maar ook landsgrenzen. Belgisch-Limburg is ook een belangrijk... Ja, Belgisch-Limburg, maar ook verder in België zitten we ook. Ja. We zitten ook in Wallonië, ik spreek een woordje Frans. Ja. Dat is ook heel belangrijk daar. Ja, want natuurlijk waar het met advocatuur of accountants moeilijker is, met andere wetgeving, andere regelgeving, geldt dat voor jouw producten niet. Er is natuurlijk wel een groot verschil tussen de Belgische en de Nederlandse klant, zeg maar. Je merkt dat Belgische klanten, dat duurt het wat langer voordat je daarmee aan tafel komt, zeg maar. Maar ze zijn daarna wel super loyaal. En bij de Nederlandse klant kom je wellicht wat sneller in contact, maar kan ook soms wat minder loyaal zijn. Dat is, van de andere kant, de Belgische klant is dan ook loyaal naar leveranciers toe, waardoor het dus moeilijker is om dan daartussen te komen. Ja, precies. Dus, dan moet je wat meer effort voor doen. Iets meer lange termijn precies eigenlijk. Dat. Precies. Ja. Wat is op dit moment of in jouw sector de grootste uitdaging? Dat je zegt, nou daar ben ik wel wekelijks, dagelijks. Ik denk van, wij zijn dagelijks wel bezig met de leverissues zeg maar, van producten. Zeg maar. Dus, dat transportbedrijven niet hun afspraken komen? Ja, nee, niet transportbedrijven, namelijk de fabrieken. Zeg maar, de fabrieken, importeurs. Dat blijft lastig. Dat wordt natuurlijk gesourced over de hele wereld. En je merkt ook dat de wereldeconomie toch wel wat afkoelt met alle politieke issues die er allemaal zijn. En alle uitdagingen. En dat zorgt ervoor dat iedereen toch een beetje terughoudend is. In het Verre Oosten zijn ook wel wat problemen met fabrieken, maar ook met Europese fabrieken. Er speelt ook van alles, met personeel, met energie, met toch afnemende vraag. Ja. En iedereen is wat voorzichtiger, wat ervoor zorgt dat aan het einde van de keten waar wij zitten, toch leverissues zijn, zeg maar. En, het hoogtepunt hebben we gehad eigenlijk zo in 2022, zeg maar je merkt eigenlijk wel dat dat nooit echt helemaal opgelost is. Dat blijft altijd maar gaan. Daar zijn wij eigenlijk iedere dag mee bezig. Ja. Want jij wilt net wat je zegt, ad hoc iets kunnen oplossen voor een klant, maar jij bent linksom of rechtsom toch afhankelijk van wat... Helemaal waar. Dus daar zit je dan steeds tussenin. Wij hebben zelf, je bent in zijn ijzer geweest, we hebben zelf een hele grote voorraad. Maar goed... Dat is natuurlijk nog lang niet alles wat klanten willen. Nee. Maar wij lossen het wel altijd voor de klant op, zeg maar. Ja. Dan krijgen ze gratis leengoed van ons, dat ze in ieder geval een bepaalde periode kunnen draaien. Ja. Wij zoeken altijd ervoor dat de klanten vooruit kunnen. En soms worden er ook alternatieve producten gezocht. Dan zegt de klant van, dit vind ik ook goed, doen we dat maar. En anders met leengoed of een andere oplossing, zeg maar. Maar we denken wel altijd met de klant mee. Dat is ook weer dat stukje wat ons onderscheidt. Nee bestaat bij ons eigenlijk niet. Nee. Ook niet als iemand om zaterdag om 9 uur 's avonds belt? Nee. Ik ben recent nog voor een horecazaak in Meersen geweest. Had ik koffielepeltjes te weinig. En dan gaat het eigenlijk maar relatief gezien om een klein orderbedrag. Maar ik vind de relatie met de klant dan dusdanig belangrijk dat ik gewoon in de auto spring en dat ga brengen. Ja. Maar ik kan me voorstellen, althans als ik naar mijn eigen situatie kijk, op zaterdagavond is de relatie met de vrouw ook belangrijk. Dus dat zit soms in balans en soms in onbalans. De werk-privé-balans moet natuurlijk goed blijven, zeg maar. En dan moeten we in schipperen soms, zeg maar. En soms gaat het, soms ook niet. Maar dan kan ik gelukkig soms mijn vader weer inschakelen, zeg maar. Maar we zorgen wel altijd dat het voor de klant wordt opgelost. Dat is het belangrijkste. Okay. Tot slot, je hoeft ons niet alle plannen op tafel te leggen, maar stel we praten over 5 jaar weer, dus ik hoop eerder, maar het hoeft niet altijd voor de camera's te zijn. Wat heb je voor jezelf over 5 jaar dat je zegt, nou dan niet zozeer een extra vestiging, dat is niet echt zo, maar zeg je dan nou wil ik nog meer gegroeid zijn in de horecatak of ik wil nog het assortiment uitgebreid? Nou, we willen het specialisme willen we er wel inhouden, zeg maar. We groeien nu organisch ieder jaar goed door. Hopelijk kunnen we zeer binnenkort met heel mooi nieuws komen, een hele mooie stap, zeg maar. Dat hopen we binnen 1-2 maanden te mogen melden. Spannend. En binnen 5 jaar gewoon lekker doorgroeien, goed doen waar we goed in zijn, zeg maar. En als we dan zijn doorgegroeid met personeel wat doorgegroeid, zeg maar, dan ben ik een heel tevreden mens, zeg maar. Ja. Okay. Dat is het belangrijkste in het leven. Toch? Ja, en een goede werk-privé-balans en dan komt dat goed. Dankjewel voor je tijd en veel succes. Ja, dankjewel. Dank je.